is minimaal 87 meter. Voor de eerste plaats in de klasse tot 4,5 ton. Die aanrijden op baan 2 de prikkelklasse. Dat is inmiddels een hele rij van de auto's aangemeld. Leuk om te zien wie er allemaal deed. Het belooft toch een spektakel. Sommige mensen zullen misschien wel met de fiets naar huis raken. Op baan 1, Spikey, LMB aan, 3,5 ton sportklasse. Ik wil graag nog even een run laten zien. Hij zet zich voor de sleepwagen. Baan nummer 2 gaat de Ford County nog steeds goed door. Hij zit nu op een afstand van 76, 77 meter. Hoe haalt hij op? 77 meter, 47. Daarmee is hij uit mijn hoofd derde tot nog toe. Heb ik daarmee goed? Ik begin er een beetje in te raken. Spikey, baan 1, hij maakt zich klaar. Ik wil nog even een mooie run laten zien. Zijn thuisbaan hier ook, Birkwerf. Dus kunnen het bedrijf bijna zien. Spikey op de groene vlag, gas mag erop. Links en rechts over de baan.